Het in kaart brengen van onze provincie is een van de taken van het provinciebestuur. Het Geografisch Informatiesysteem, kortweg GIS genoemd, wordt onder andere gebruikt ter ondersteuning van de gemeentes. Via een GIS kan je gegevens op kaart zetten en die kan je vervolgens gebruiken om de gegevens te bevragen, vragen te stellen van waar is iets, hoe dichtbij is iets. En je kan het ook gebruiken om te plannen en efficiënter te werken. Bijvoorbeeld, hoeveel oppervlakte moet ik maaien en hoeveel tijd heb ik daarvoor nodig? GIS heeft te maken met digitalisatie, efficiënter werken, automatisatie. Dus dan komt er automatisch ook een ICT, een informatica aspect bij kijken. En vanuit onze dienst proberen wij die kennis en ervaringen te centraliseren en ook uitwisselbaar te maken, zodanig dat men van elkaar kan leren. Er is bijvoorbeeld op Vlaams niveau een project waarbij alle wegenwerken in kaart worden gebracht. Eigenlijk alle hinder op het openbaar domein. En zowel gemeente, provincie als Vlaamse overheid en de nutsmaatschappijen werken daaraan mee. De stad Genk gebruikt de provinciale GIS-kaarten onder andere bij de aanvraag van milieuvergunningen. Goedendag, meneer. Goedemorgen. Ik ga eens kijken voor een milieuvergunning, of ik een vergunning nodig heb voor een bandencentrale. Horizonlaan, zei u, meneer. Ja. Dus we gaan kijken of dit perceel of het in een industriegebied ligt. Als het niet in een industriegebied ligt, gaan er strengere voorwaarden opgelegd worden. Dus ik zie hier dat het in het BPA ligt, BPA Zwartberg Industrie. Dat klinkt al goed. Dus we eventjes het plan daarvan bekijken. Dat is volledig industrie, het plan. De lokale besturen kunnen ook een draagbaar GIS-toestel lenen bij de provincie. Wat kan je daar nu mee doen? Je kan daar mee gaan inventariseren. Ja, bijvoorbeeld de banken, de zitbanken, de bomen. Waarvoor kan je het dan gebruiken? Bijvoorbeeld voor het straatmeubilair kan je daar planning aan gaan koppelen. Als je weet hoeveel dat je hebt, bijvoorbeeld van de zitbanken, hoeveel dat je elk jaar moet herschilderen, kan je beter plannen en is dat ook beter om efficiënter te werken en kostenbesparender. Ook de stad Tongeren brengt verschillende zaken in kaart met de provinciale GIS-kaarten. Wat ze daar doen is, ze leggen de watertoets, dat zijn gegevens van de Vlaamse overheid, samen met de toeristische wegen van de provincie. Ze leggen daarbij ook de holle wegen erbij en gaan ze zien welke gebieden hebben het meeste risico om te overstromen. Waar moeten we dus onmiddellijk gaan ingrijpen bij zware regenval? Wat hebben we met GIS gedaan of wat is de meerwaarde van GIS hier? Al deze stippenlijnen zijn fietspaden, fietsroutenet, mountainbikeroute. Die staan hierop. Wat hebben we daarbij gezet van de stad zelf? Van waar onderhouden wij nu de holle wegen, de wandelpaden? We zien hier ook van waar staan er nu eigenlijk vuilbakjes langs die wegen. Dus we zien hier heel duidelijk van als mensen gaan wandelen hier op Beukenberg, hier kunnen ze een afval kwijt, een begin en daar kunnen ze een afval kwijt. Het provinciebestuur onderzoekt tot slot nog de mogelijkheden tot het inplannen van meer dan 280 hectare aan bijkomende regionale bedrijventerreinen. De studie Rubelim, wat staat voor Ruimte voor bedrijventerreinen in Limburg, zal dienen als basis. Dankzij een nieuw geavanceerd GIS-computermodel onderzoekt de provincie percelen die in Limburg in aanmerking komen voor bedrijventerreinen. Door die samenwerking met en door de ondersteuning van de gemeentes onderneemt het provinciebestuur acties om het leven van de Limburgers te verbeteren.